Een wiere escape room op het platteland bij Jesterwierm. Een doekboord dat mensen in een team sjemmatten troch het oplossen van puzzels eruit te komen. Jesterwierm is net echt een plak dat je ook zo wachtjes wonen, maar er zit een idee achter. We meer levendigheid in het dorp hebben. En vandaar dat we zijn van wat kinderen verzwaringen en toen bij een escape room uitkomen. Omdat in een escape room moet je samenwerken om eruit te komen, maar ook om erin te bouwen. Want we hebben het echt je machine al dienen. Het geld is bij elkaar gebracht door sponsors en subsidie. En maar een soort vrijwilligers bouwt. De Jesterwiermers binnen enthousiast. En tot ons grote geluk hebben de meesten, ik zei van ja, het lijkt dus hartstikke leuk. Dus we hebben inmiddels een pool van vrijwilligers en die ontvangen de bezoekers en die begeleiden ze door de escape room heen. De escape room, dat is helemaal hip in het Wurg natuurlijk. En het is gewoon heel leuk om wat met z'n allen in het dorp te doen. Voor benamen de jongeren is het een mooie gelegenheid om een boecentje te verdienen. Als ze werkje verdienen ze €4 in een uur.